Omwenjenden van de vleenbasis moet je hard zwargen om de JSF. Bij gelijks hoe vaak zal die broekt worden en hoe wordt er starten en landen. Wat is nou de grootste zorg die er op dit moment leeft? Nou, dat straks in de praktijk blijkt toch dat het erger is dan wat we nou op papier krijgen hebben. En daar hebben we wel een oplossing voor. En daar ben ik ingewerkt met de provincie en ik met Defensie trouwens en de gemeentes met Dwanden. Om een permanent geluidsmeetnet te krijgen, want die pakt de werkelijkheid. Wij willen geen theoretische cijfers, wij willen de werkelijkheid. En die moet bewaakt worden en dan toch blijken hoe slim het is. De JSF past binnen de loodscontouren, maar dan kan er minder vlooien worden. Een dilemma voor de vleenbasis. Als commandant vliegbasis, met de verantwoordelijkheid om mijn mensen getraind en geoefend uit te zenden, zeg ik, wil ik niet te veel beperkingen van die mogelijkheden tot trainen. Vanuit de bewoners in de omgeving begrijp ik natuurlijk dat die het liefst zo klein mogelijke contouren hebben. Want dat betekent voor hun minder geluidsoverlast. Sangeerkomsten, wat is het belang ervan? Het belang is dat de mensen die in de buurt wenjen, van in dit geval de vleenbasis Ljouwert, dat die precies de jaren krijgen kunnen van experts. Hoe zit het nou met de JSF of F-35, zoals die neemt wordt bij het ministerie zelf? Welke gevolgen heeft dat voor uw omjouwing? En heb je wel het gevoel dat er genoeg luisteren wordt? Ja, dat denk ik wel, want wij hebben altijd oparbeiden met gemeente en met provincie. Dat is heel goed een vuistmaatje. Dus juist wij hebben een paar weken lang kwam minister Hennis op een bijeenkomst. Gerrit Veldman en ik hebben maar sprutsen. En zij is die heel erg hier vooruit. We hebben zo'n kom is del. Nou, dan kregen we dat ze in februari loskomt. Dus juist wordt heel erg naar ons luisteren, zeker.